Dag mensen, welkom in Marta's atelier voor deze derde keer samen tekenen. Vandaag gaan we een simpelste leventje tekenen, een kommetje met daarin 3 citroenen. Dus leg alle materiaal klaar en we beginnen. Ik heb hier dus een mooi potje met citroenen staan. En ik zal beginnen met het tekenen van de pot zelf. Dus het is een cirkel, maar ik zie hem natuurlijk in perspectief. Dus als ik nu meet, dan is de hoogte ongeveer 2 maal de breedte. Zie. Ja. Dus dit zou hier de hoogte moeten zijn en dit hier de breedte. Dus en dan trek je gewoon je ellips. Dat vind ik de makkelijkste manier om te doen. Dus hier ga je reeds die ronding gaan zetten, want mensen zijn al geneigd van hier op die manier een ellips te zetten, maar dat is natuurlijk niet juist. Voor wie heel veel tekenervaring heeft, kan dit gewoon uit de losse pols doen. Oké. En nu zal ik hier deze hoogte bepalen ten opzichte van de breedte of van de hoogte van mijn ellips. Dus als ik meet, dan is dit, oeps, en het is ietsje minder. Dus ik heb 1, 2, min een klein deeltje. Dus de onderkant van mijn pot zal ongeveer hier zijn. En dan, wat zie ik dan? Dat dit, ik zal hier eventjes mijn middenlijn plaatsen. Dus hier heb je opnieuw die ronding. Dus ik heb de indruk dat dit hier een klein beetje rechter gaat en dan draait het naar beneden toe. Zo. En dan heb je daar nog een klein stukje boord aan. Even hier. En uiteindelijk is dit ook een soort ellips. Dus, en dat zit ongeveer op een derde. Dus eigenlijk kan je deze ellips op die manier tekenen. Je tekent gewoon door. En nu heb je
of ik hier wel juist zit. Ik heb de indruk dat ik aan de ene kant wat meer heb dan aan de andere kant. Dat is een klein beetje, zoals ik dacht het. Oké. En natuurlijk moeten die citroenen daar nu in. Dus ik zie dat deze citroen ongeveer tot hier komt. En zit die in het midden? Niet echt. Dus bijna. Dus ik ga niet tot aan het midden gaan van de pot. Maar die zit ongeveer hier. Dus vergeet niet dat je uiteindelijk alles in perspectief ziet. Ongeveer, je weet wel hoe iets eruit ziet, maar door de werking van het perspectief kan je soms wel eens op het verkeerde been worden gezet. Dat heb ik ook, dus je kan natuurlijk wel een ietsje tekenen, maar ik ben ook Leonardo da Vinci niet natuurlijk. Dus ik sla de bal ook wel af en toe eens mis. En dan zit mijn andere citroen ongeveer hier. Het is vooral een kwestie van enorm te oefenen. En te leren zien voorbij datgene wat we uiteindelijk denken te zien. Dus hier zit dan nog schaduw, maar dat is voor later. En dan zit hier die derde citroen. En die komt naar hier. En dit stukje zit uit de pot. Dus een klein beetje van binnen naar buiten toe. En dit is hier een cirkel, maar opnieuw zie ik dit in perspectief. Op die manier. Ik denk dat dit zelfs een klein beetje verder zit. Oké. En hier ga ik een tweede lijn plaatsen. Voor de dikte van deze pot. Dus en dit wordt dan hier opnieuw minder, want dit zit verder van mij dan hier deze rand. Dus alles wat verder van jou zit, wordt natuurlijk kleiner.
En ik heb ja, niet genoeg schaduw aangezien al die lampen hier. Maar ik zal toch proberen. Dus ik heb hier ook een lamp, dus als ik die uitdoe, dan heb ik veel meer schaduw. Maar dan zien jullie het waarschijnlijk niet. Maar ik zal eventjes de schaduw aanduiden, zodanig dat ik weet voor mezelf waar ze is. Dit hier. Dus mensen, als je ergens fysiek les kan gaan volgen, is dat nog altijd een stuk beter dan dat je het op scherm moet zien. Dus ik ga dit hier eventjes gaan aanduiden. En dan heb ik hier maar ik zal dus een foto plaatsen zodanig dat je dit ook eens kunt tekenen. Maar je kan gewoon citroenen kopen, je steekt ze in een potje en dan teken je dat. Dus dat is natuurlijk ook een mogelijkheid en misschien wel een betere mogelijkheid. Het is altijd goed van eens vanuit de werkelijkheid te gaan tekenen. Ik zal hier gewoon de citroenen een geel kleurtje geven. Zo. En dan zit hier die boord aan. En als je wil meetekenen met gewoon potlood, dan kan je de foto omzetten in zwart-wit. Zodanig dat je ziet waar ongeveer licht en schaduw zit. Dan moet je het kleur niet gaan vertalen in tonale waarden of in grijswaarden. De foto zal er, of naar alle waarschijnlijkheid, een ietsje anders uitzien dan wat ik hier voor mij zie. Dus het zal niet exact hetzelfde zijn. Ik ben geen fotograaf. Dat zal je wel reeds gemerkt hebben. Maar ik doe mijn best, dus ik heb altijd geleerd, iemand die zijn best doet, is waar dat hij leeft. Dat was zo'n gezegde.
is wat straf uitgedrukt natuurlijk. Dus ik ga met de vorm mee hier. Normaal gezien zou ik hier nu mijn blad draaien. Wat ik niet ga doen. Anders moet ik hier alles opnieuw gaan positioneren met de camera. Dus maar als je tegen je hand werkt, draai gewoon je blad. Dat is het makkelijkste. Dus hier ga ik op die manier gaan schaduwen. Dat dit het platte vlak is waarop alles staat. Ziezo. En dan ga ik hier nog. Dit is hier een soort oker. Maar denk er nog eens dat citroenen compleet geel zijn, maar je moet dus goed zien. Wanneer ze belicht worden, dan zit daar heel wat variatie in qua kleur. Ik ga dat hier proberen binden met een lichtere toon. Hier is dat heel donker.
tafel zal het zwart meenemen. Ook hier. Dus door het aanbrengen van tonale waarden krijg je diepte, krijg je ronding. Dat is hoe ons oog het ziet. Dus hier komen twee vlakken bij elkaar en dat geeft dan natuurlijk een donkere lijn. Het is uiteindelijk geen lijn, het is gewoon twee vlakken die elkaar raken. Hier heb ik dat ook. Ik heb hier het zwart. Ik ga eens zien, ik heb een warm geel nodig, denk ik. Dat gaat iets naar het oranje toe, maar als ik dat natuurlijk meng, dit is eigenlijk het juiste geel. We gaan zien. Ik ga beginnen hiermee. Maar ik zal wat variatie moeten insteken, anders zal het te geel worden. Dus je ziet er iets. Dat geel, dat past wel goed. Maar als je de volledige citroen geel maakt, dan is het wel degelijk te geel. Dus zal ik hier wat oker bij opplaatsen. En zelfs dit hier zie ik zal nog te geel zijn. Dus onze citroenen zijn wel degelijk
niet zo heel als we dachten. Dus je ziet, als je heel waarheidsgetrouw wil gaan, dat je dan echt wel heel wat tijd en lagen moet opbrengen. Als je het wat schetsmatiger wil houden, dan hoeft dat niet. Want dan heb je echt wel heel wat meer tijd nodig dan een uurtje. De bedoeling is niet van in dit uurtje heel realistische tekeningen te gaan maken. Het is gewoon de bedoeling dat je toch eens tekent. En als je dat niet graag doet alleen, dan helpt het misschien om iemand te zien tekenen. Ik doe dat soms ook. Ik zet iets op, zodanig dat ik het gevoel heb dat iemand ook aan het tekenen of schilderen is. Want ik heb het reeds gezegd. Vroeger kwamen mensen meer tezamen. En in de moderne tijd is het wat iedereen voor zich. Dus nu begin ik toch meer te duwen op het potlood. Dus om wat meer kleur te krijgen.
En dus hier zit een schaduw. Dus hier heb je een lichter geel. En dan zit hier een schaduw, omdat dit dus buigt hier naar binnen toe. En dit gedeelte vangt dus minder licht. Dus alleen door licht en donker kan je uiteindelijk de illusie wekken dat dit om een rond voorwerp gaat. Ik ga nu eens zien met met dat blending potlood. Om de markeringen wat door elkaar heen te halen. Als je citroenen in huis hebt, moet je maar eens zien. In de schaduwkant, dan kan de kleur ofwel naar een groen toe gaan, ofwel naar een soort bruin, oranje. En nu moet ik deze twee nog doen, maar die zijn eigenlijk hetzelfde zoals die. Dus ik zal dit niet volledig filmen. Anders wordt het te saai natuurlijk. Maar dat zal ik juist hetzelfde doen als met die hier. Dus als ik deze twee citroenen wat heb bijgetekend, dan kom ik terug. Oké.
Beste mensen, door een technische storing van mijn computer en de camera ben ik het laatste deeltje van dit samentekenen kwijtgespeeld. Helaas. Maar niet getreurd, jullie hebben wel het belangrijkste gezien en dat is namelijk het tekenen van de ellips van het kommetje met daarin de 3 citroenen en de uitwerking van de citroenen in kleurpotlood. Dan heb ik uiteindelijk alleen nog het kommetje geschaduwd en ook een slagschaduw aangebracht aan de rechterkant. Ik plaats een foto van dit kleine stilleven in het segment Community, zodanig dat jullie deze foto eventueel kunnen uitprinten en natuurlijk meetekenen. Jullie kunnen ook 3 citroenen kopen en in een potje steken, want het is soms wel heel interessant om vanuit werkelijkheid te tekenen. Dus aan jullie de keuze. En hopelijk zie ik jullie in een volgende video. Dag!